vastelovensvrienden, mag ik van harte welkom heten hier in de reunie op Kronkel voor het 42e Geleen Vastelovens Liedjesconcours. Fijn dat we er weer zijn, fijn dat we weer kunnen houden. Gans Limburg is grootjebos, want die hebben vandaag nog gebeld. Dat geluid niet, maar slotmorgen met de gezin open en dan zult je dat zien. We gaan u hopelijk vandaag onderdompelen in de Geleense vastelovend. En dan kennen we niet meer, maar ook niet minder als met de kapel die uniek in Limburg is. Die gaat zorgen voor een live band, voor live muziek, samen met artiesten. Ze hebben gezegd, we komen niet met eigen muziek op, we komen ook niet met een debutenmars op, maar ze komen op met een luid applaus uit de zaal van de reunie. Hier terug, Hoesordendrager 2023, de Bertha Band. Hey! Geweldig. Het lied hier net op zijn groen shirtjes aan hebben. Ik denk ze gaan de reuniezaal al in de politiek onderdompelen. Maar als ze dan voor in het gewoon neerkomen, zijn ze weer blauw. Het zijn net kameleons, just wie de politiek. Allemaal ter zake is dat weer vandaag hopelijk een hele schone Geleense avond mogen presenteren. De Bertha Band gaat de artiesten begeleiden en uiteindelijk is de zaaljury natuurlijk 1/3 van de stem. En de andere stem zijn voor die 4 wieze mannen die aan de rechterkant zitten. En een heel wieze vrouw. Ik stel ze even aan u voor. Helemaal rechts. Henk Peters. Ook bekend van de levensgeschiedenis. En hij zal ongetwijfeld zijn inbreng hebben. Dan even, wij kennen het niet. Heel van u hier. Danny Don't Mind in de Havenhof, onderdeel van de groep Wiebrand Leenders. En ja, in het midden zit er, van Ezen tot de Mokerij. 1974 winnaar van het eerste liedje van het LVK, onder oud stadsprins. Neem eens meer, maar ook neem eens minder als Bert Zander. En dan ben we helemaal in het glitter. Ik heb af en toe nog net WhatsAppjes met haar gehad. Ik reageerde niet en toen weer waren. Maar goed, 2 keer winnares. En we hebben gedacht, laten haar eens een keer aan de andere kantje van de tafel zitten. Zodat ze ook weet wie die jurering gaat. Winnaar, ze gaat dadelijk nog het liedje brengen van de vorige slager. Neem eens meer, neem eens minder. Van de Lijntjeuvel, Noot du Chatelier. Ja, er is een man die heeft inmiddels ontzettend veel ervaring en die moet dat jurypanel in dom houden. Dat gaat hem ongetwijfeld lukken. Een applaus terug voor de voorzitter van de jury, Krit Tummers. Ja, heeft nu een programma bieden van 7 liedjes, maar dan moet ik toch die 2 liedjes even een kanttekening maken. Gwen Dorme, die zou zo meteen als eerste optreden, maar die ligt met griep en dit. En daarom gewoon Ben en Anita dat liedje dadelijk brengen. En ook het liedje van Thijs Arts, die helaas ook ja, hij is krank en niet zo'n beetje, die ook helaas vanavond het liedje niet kan brengen. Maar dat geeft ook Ben en Anita. Goed, je kent nog busjes kopen en stumbiljetjes. En die kent je dadelijk in een zwarte grote vaas. Kent je die straks, kent je stum uitbrengen. We gaan beginnen met het liedje. En ja, wie sterk kunnen we beginnen, want je zegt altijd zo'n avond moet 2 dingen hebben. Een strong beginning en een emotional end. En ik ga heel graag naar voren vragen de hofzanger van ons wereldstad, Frans Gerards, om het volkslied van Geleen ten geheur te brengen. Geef hem een geweldig applaus, de kumperallen en loese trek. Frans, aan zich het muzikale woord.
we zien zich heel graag op een of andere manifestatie weer terug om die geweldige stem weer te mogen aanhoren. Dankjewel. Dan geef ik heel graag het woord aan de muzikale leider van de Bertha-band, om al die leden die overigens niet op de banner staan. Er zijn er een paar uitgevallen om moverende redenen, maar dat is ook weer de kracht van de Bertha-band om er toch weer kwalitatief voor jullie bij te zoeken. Ik geef heel graag het woord aan de leider, muzikale leider van de Bertha-band, aan Ben Erkens. Dankjewel Bert. Even de band voorstellen. Dit jaar is het trouwens voor de 19e of misschien wel de 20ste keer dat we het liedjesconcours begeleiden. En we hopen dat we dat nog heel veel jaren kennen en mogen doen. Want live muziek is in onze beleving toch wel het je van het. Ik ga beginnen met de band voor te stellen. Ik moet erbij zeggen, de Bertha-band 2023, want we verwisselen nog wel eens van bezetting. Peter Kunkels op trompet. Ron Zalden op trompet. Zoon Eloy Zalden, ook op trompet. Tromboon. Carole Fransen, ook op tromboon. Dylan Klaassen op drums. Ronald Klaassens op basgitaar. En een jongen Elsen van de Saaierherren. Jurgen Dame op keyboard dit jaar. Op accordeon terug van weg geweest, Wilco aan de kerk. En hier zang en percussie mijn leefvrouw Anita Jetten. En ik ben Bolle Benny uit Gillen. Dat was het. Dankjewel Ben. Ja, en dan gaan we weer met een liedje ooit geschreven, ik weet nog niet wie lang geleden. En 82. In 1982, hoe blijft het tijd? De Vief van Glen, het muzikale woord aan de Bertha-band. Die standen jede vinger heen, de rotte Piet verwacht. De toer is voor de vragen, zien zorgen stad en land. De uren en de wiesveel, die horen verstuin. Zet niet de wind, de vasten loven binden. Zet niet de wind, de wind voor iedereen. Zet niet de wind, de vasten loven binden. Lang verloor, de middelvinger pas. Ringvinger en shuffle, die zitten goed in kas. De klanken en de pieken, met humor eerste klasse. We samen een Gelense woord, met de Lense spat. Jij moest de wind, de vaste loven de gelijk. Jij moest de wind, de wind voor iedereen. Dit was geloven dienen, geef niks te doen, dan hoor ik weer niet eens. Geef niks te doen, dan hoor ik weer niet eens. Dat verlicht en zet weer zien, de longen doen niet allemaal. Geef niks te doen, dit was geloven dienen, geef niks te doen, de doet voor iedereen. Met vaste loven dienen, geef niks te doen, dan hoor ik weer niet eens. Geef niks te doen, dan hoor ik weer niet eens. Dankjewel. Een applaus voor u. Ja, leef jullie nog over langzaam over naar de finale van de 7 liedjes. Maar ik wil ook met nadruk even links van de bühne, of ik ook even op de televisie werpen, want dat zijn toch de LU en de verenigingen, instanties, te verzorgen dat voor dit
mogelijk kunnen maken. Dat gezag hebbende geef ik dadelijk heel graag het woord aan Larry Kerkhofs, schrijver van de Kronkeleren, van de prins van de Kronkeleren. Daar ga je metnemen in de 7 finale liedjes van het 42e Gelijns Vastelovens liedjesconcours. Heel veel loester, kiek en amuseer voor u. En ik geef heel graag het woord aan Larry Kerkhofs. Goedenavond allemaal. Ja, ik ben van het volume. Sorry, ik ben docent van beroep eigenlijk, hè, dus ik ben een beetje van het volume. Maar volgens mij, voordat we hier daadwerkelijk naar onze 7 finalisten gaan loesteren, hebben we hier natuurlijk een in ons midden, wat vorig jaar onze slager het mogen uitbrengen, het mogen vertolken in het Gelijnse. En best je er klaar voor? Of niet, kan ik al weer verslaan, maar ja, dat is ook zo saai. Wauw, oké. Ik ben blij om aan te mogen kondigen in ieder geval dat de slager van vorig jaar gezongen wordt door Mout. En ik zou zeggen, Mout, voordat we naar de finalisten gaan, ja, laat nog eens horen wie die slager van dich van vorig jaar nog een keer klinkt. Dus ik zou zeggen, pak me vast. Nou, liever mij niet, ik ga me van de bühne afheffen. Doe mag zingen. Dames en heren, pak me vast van Mout. Dankjewel, Harry. Ja, ik heb dus vorig jaar de slager mogen zingen. Dans nog even lekker met, mocht ze beginnen al te lopen hoor. Spring nog even met, dans nog even met. Dit is nog een keer de slager van het moment, voordat ik het stokje overdraag aan immers nu. Ik zou zeggen, zet er maar gewoon aan, dan gaan we. Wil zingen, dansen, springen. Het maakt niet hoe
applaudisseert straks hè, wie al die finalisten van vandaag. Ik zou alvast trouwens alle finalisten heel veel toi toi willen wensen. Geniet ervan. Zorg dat ze de slager binnen ons dit jaar. Hè. Is dat niet fantastisch, dames en heren? Ik wil nog één keer een groot applaus voor Maud. Veel succes met studeren, Maud. Dames en heren, het is zoiets. Is iedereen er klaar voor? Zijn de finalisten er klaar voor? Kijk even rond. Ja? Volgens mij zijn we er klaar voor. Het eerste nummer wat we gaan spelen, of wat Geer gaat spelen, ik ga helemaal niks spelen, maar wat Geer gaat spelen, is Als ik het fluiten ken, normaal gesproken uitgevoerd door Gwen Dome, maar zoals al gezegd, dit keer door onze Anita. Tekst en muziek zijn van Ben Erkens en Jo Deuzings. Moet wel goed zeggen, excuus. Ik zou zeggen, zet hem op. Succes. What's in the wind? Die grote melodie. Ja, ik ben het niet nog wat. Als ik in de vrienden las, dan wordt hij zo terug met de fles. Als ik het fluiten ken, is er een eentje waar ik niet meer ben. Met vaste love en makkelijk zijn ken. En dan meteen nog wat te zijn ken. Als ik het fluiten ken, is er een liedje waar ik gek op ben. En ook de weten van de jaren ken, omdat ik lekker lang blijf hangen. Als ik die liedjes weet van de allerlaatste tijd, dan ben ik meteen de grote melodie. Veurig de wind, die kwam ik veel te snel. De blokken in een bek en de dood in hel. Alles van het zeven, dat is niet gelukt. Het is vlug en bereikt weer niet meer terug. Als ik het fluiten ken, is er een liedje waar ik blij mee ben. Met vaste loven makkelijk zijn ken. En dan meteen al aan het springen ben. Als ik het fluiten ken, is er een liedje waar ik gek op ben. En ook de liefde van het jaar nog ken, omdat ik lekker lang blijf hangen. Met z'n doen die ik zit, dan fluiten ze voor niks. Als ik het fluiten ken, is er een liedje waar ik gek op ben. En ook de liefde van het jaar nog ken, omdat ik lekker lang blijf hangen. Als ik het fluiten ken, is er een liedje waar ik blij mee ben. Met vaste loven makkelijk zijn ken. En dan meteen al aan het springen ben. Als ik het fluiten ken, is er een liedje waar ik gek op ben. En ook de liefde van het jaar nog ken, omdat ik lekker lang blijf hangen. Dankjewel. Fantastisch. Geweldig. Je moet er nog sporten erbij. Als ik het fluiten ken. Nog een keer een groot applaus uiteraard voor Anita voor dit mooi te kunnen brengen namens Gwen. We gaan naar onze volgende finalist. En onze volgende finalist is Kevin Quicks. Hij staat er al klaar. Ik weet niet of er zenuwen heeft. Maar
volgens mij kunnen we dan maar één ding zeggen als hij er is, dan ben ik van de partij. En dat is ook meteen de naam van zijn nummer. Uiteraard is dat geschreven, dit keer door Paul Lene, en de muziek komt van Ronald Klaasens. Ik zou zeggen, dames en heren, geef een groot applaus voor Kevin Quicks met Dan ben ik van de partij. De batterie is leeg. Ik weet niet welke batterie, maar... De monitor van de drum. Een mop. Maar ik wil geen voorbereiden. Ik heb maar één ding niet voorbereiden. Een liedje zingen of een mop. Je kent dat, hè? Dat is leraar, dus je kent dat. We zijn er weer klaar voor. Batterij doet het. Kevin Quicks, applaus! Kevin, Dank je. De blazen en de zieken in de vaart, dan ben ik van de partij. Iedereen met de kleuren en de kunst der überall, dan ben ik van de partij. Van de wagens weer de school en de naam, dan ben ik vast gelernd dat ik nog jaren tegen nog elke woorden toe. Zit je in de nacht, dan ben ik niet. Dan ben ik van de partij. Wie de benen krijgt, nog zo toe komt, marcheerde ik al met mijn been. Dan in de maat waar ik het allerschoonste woon. Zuiver op de maat, dat kent niet iedereen. En van de harmonie voor wie dat ik je echt mijn huis besliet, dan hoor ik van de partij. De kwasten in de blazen en de zieken in de paard, dan ben ik van de partij. Iedereen volgt de kleuren en de kunst der überall, dan ben ik van de partij. Van de wagens weer de school en de raaming alweer op. Beste en dat komt al jaren zeker nog net weer over koe. De muziekje in de lucht, dan ben ik niet. Dan ben ik van de partij. De eerste keer beleefd, een meisje aan mijn ziek maakt het vast met vulgenap. Vingers in mijn boek, dat maakt de liefste super lief. Ik had nooit gedacht, het was zo onverwacht. Een meisje met de harmonie, dat hangt ik in mijn huis gebied. Dan hoor ik van de partij. De kwasten in de blazen en de zieken in de vaart, dan ben ik van de partij. Iedereen volgt de kleuren en de kunst der überall, dan ben ik van de partij. Van de wagens weer de storm en de warming alweer goed. Als gelernd dat dan dat jaren zich al net weer over goed. Met een muziekje in de lucht, dan ben ik niet. Dan ben ik van de partij. Die met en bij elkaar, ja dat is kans beslist. Muziek en vaste loven is
de schoonste dat er is. Als de kortige te blazen en de giegende laat, dan ben ik van de partie. Iedereen begon te kleuren en de beste reumer af, dan ben ik van de partie. Dan de wagen weer de kwam en de wagen alweer op, dansen en dan kwam dat jaren 700 en andere goed. Muziekje en de lotter heb ik niet, dan ben ik van de partie. Met de muziekje en de lotter ben ik niet, dan is gelijk van de partie. Dankjewel. Iris, geef ze meteen af. Ja, ze moeten toch nog een keer voor de applaudisseren natuurlijk. Dames en heren, applaus voor Kevin Kwiks, dan ben ik van de partie. Dank u. We gaan naar een volgend nummer, speciaal geschreven voor een fantastisch drietal hier in Geleen. De zanger, destijds wederom klaar, door in de gang. Kevin Noblesse. Kevin, kom even aan dat de jullie kunnen zien. Kevin Noblesse met de rood-wit-gouden handdruk. Ja, ik ben er super trots op natuurlijk. De tekst is van Kevin Noblesse, Ben Erkens, Jo Deuzings en de muziek is van Ben en Jo ook. Dus ik zou zeggen, zet hem op. Rood-wit-gouden handdruk. Kevin Noblesse. Dank. Nou, daar gaan we. Kruid je maar met. Als je hem kent. Maar ik ken je dat niet, dus doe zo maar eens. Daar gaan we. Voor de vaste loop, het werd heel veel werk gedaan. Zongen al die hulp, toch kent je het eerst bezon. Van alle kanten tot nu, klaar ze doen dat het maar toe. Die zeggen ieder jaar dat de hen weer op de moe. Zonder morgen zien we ons klaar, daarmee brengen ze ons wel plezier. Dan aan die lu, ik zeg het nog nu, geef eruit alle lof en eer. Toen gisteren was het gouden handdruk, we wasten allemaal het gedaan. Toen was van ons nu met de handdruk, het hebben het zijn gestaan. Toen gisteren was het gouden handdruk, wat overeens jou wel respect. Zet zoenen in de vaste lovend, dan is niks verrichte gang. Met de vaste lovend, geen er weer op. Zetten we weer samen, alles op en op. We zingen en we springen, gelijk doet de bal. De schoten en cafékes zijn overal weer vol. En het ik plezier, soms denk ik dan weer, wij maken dat dit niet onmogelijk is. Dan aan die nu, kom zeg het opnieuw, want veel weten het heel beslist. Ja, doe gisteren wat met gouden handdruk, we was toen allemaal het gedaan. Toen was van ons nu met de handdruk, het hebben het zijn gestaan. Toen gisteren wat met gouden handdruk, wat overeens jou wel respect. Zet schoenen in de vaste lovend, dan is niks verdichte gek. Toen gisteren wat met gouden handdruk, we was toen allemaal het
is niks verdichten. Nou, en met tekst, god, dat is het geluk, hè. Ongelooflijk. Nee, geweldig wel. Fantastisch gedaan, Kevin. De rood-wit-gouden handdruk, Kevin Noblesse. Prima, top, super, dank je. Gewoon applaus uiteraard. Ja. Heller. Ja, hier. Nee. Speciaal voor de teksten. Heller. Precies. En uiteraard voor de voorbereiding zijn. Vergaan nog geen niets deze avond. Althans, ja, we hebben maar één duo. En in dit geval moet een van de Bertha-band zich even verplaatsen. Hij is al bezig ermee. Hij denkt, ik moet ergens inklikken, ik moet het verschuiven. Maar we hebben het in dit geval over Peter en Armand Kunkels, uiteraard. Zo'n staat daar. De pap staat hier boven. Ze gaan samen zingen, ze gaan samen hiervoor optreden. Glen, Verhoed. Ja, wat wil ze nog meer? De tekst is van Lucinda Claessens. De muziek is van Ronald Claessens. Ik zou zeggen, geef een groot applaus. Is er klaar voor? Hij is nog druk bezig. Je moet het even vol mobiliseren. Hebben we nog het leuks te vertellen? Wat heb je gisteren gedaan? Mijn zoon laatste avond hoezen met de Oh, is er het hoezo? Ik denk al. Oh, de sjaaltjes komen. Ja, dat hoort er natuurlijk bij. Simpel zoiets. Ik heb deze. Dit heb zij. Nee, kom maar. Dan staan we er klaar voor, toch? Alsjeblieft. Je moet nog even inpluggen, dat mag. Is allemaal nodig, hè? Een beetje techniek tussendoor, dus ja, gelukkig. Hij zei het al, wie straks, ik ben leraar van beroep, dus ik kan natuurlijk dit lekker volmoeden. Ik doe niet anders de ganse dagen, alleen ook met nek lullen. Dus daarvoor ben ik hier. Zijn we er klaar voor? Verwachten op de nee, mag dat even aan opsteken. Oeh. Dames en heren, een groot applaus voor Peter en Armand met Glen Verhoed. Groot applaus. Dit kan beter. Ja.
wereld zien we de koning de ring. Ik dacht dat was het niet meer in de wacht, geloof eens niet. En de kleine stier. De koning te ring. En met deze beurt kan ik alleen maar zeggen, Gelijn heeft het zeker niet gehad. Gelijn gaat zeker te weten weer vergoed. Dames en heren, groot applaus voor Peter en Armand Kunkels. Kies hem maar los. Kies hem met goed. Goed gedaan. Ik heb zo vaker last van. Oh, niet zo leuk. Nog niet. Oh, ik ga een was. Ja, sorry, geen toch maar een naam. Ja, toch? Oh, dat is fijn dat ik toch. We gaan naar ons volgende finales. En zien titel, daar zei het al. Toes is voor de sleutelpas. En volgens mij gaat het over alles. Als de carnaval kunt vieren, als je dich toes voelt, als je dich op die plek voelt, dan past die sleutel. Voor mij is dat natuurlijk hier in de reunie als onze tempel, maar volgens mij voor de Richie is dat in Gans Gelijn en ook mij te boeten, toch? Maar ook hier. Alleen in Gelijn. Maar vooral hier ook, toch? Ook. Dames en heren, het staat er al. Richie Bax. De muziek en de tekst zijn van George Bax, de Bak, Richie Bax zelfs en Thijs Arts heeft met geholpen. Toes is voor de sleutelpas. Groot applaus voor Richie Bax. Ja, daar gaan we. En vandaag ik hoor de Polonaise. Ja, kom maar goed zo Vicky. Toes is hoe de sleutelpas. In kleine bieren vast een oude stukken jas. Want ze is brieven, Ilse Bas. Wonen nog vol met spas. Gelijn, dan is het goed gebeurd. Samen hebben in ons wereld stad met hoort gebeurd. De vaste lopen hield mij vast. Aangelegd hoe de sleutelpas. In de straat, de plein en de kerk. Beginnen nu, ik heb niet gemerkt. Beginnen die langs de optocht staan. Die vriend die immer als een groep met gewoon. Begin de prins, die woont in de straat. Hoe ik sowieso de hond uitlaat. Dit voelt goed wie een warme jas. Dit is wie Toes met sleutelpas. Toes is hoe de sleutelpas. In geleide bier was een oude stukken jas. Want er is brieven wil ze pas. Wonen nog volk met spas. Gelijn, dan is het goed gebeurd. Samen hebben in ons wereld stad met wat gebeurd. De vaste lopen hield mij vast. Aangelegd voor de sleutelpas. Roepen omslok, de prins gooit gericht. Dezelfde show, hij kent tegen mij. Gespierd verkleid en toch zo vertrouwd. Vier hebben ons gemeenschap geboet.
arm om de shoulder, hand in de rug. Klein het gebaar, maar groot het geluk. S4, schoenkele bakken, veer, oostpas. Dit vult en stoes, de sleutelpas. Toes is hoe de sleutelpas. Ingelijmde knieën vast, een lange slippenjas. Wat een gespierde wilse was. Horen volk met spas. Gewend, dat is vertroerd gebeurd. Samen hebben in ons wereld stad met rood gaan. De val, de lovend, beeld niet vast. Aangelegd hoe de sleutelpas. Aangelegd hoe de sleutelpas. Dankjewel, de Bertha Band. Heel goed, dank u. Mag je meer? Mag je meer? Och, wat fijn. Dames en heren, Toes is voor de sleutelpas. Nou, volgens mij past die sleutel hier ook. En ik kan alleen maar zeggen dat we graag zien dat ze natuurlijk weer hier fijn mogen optreden met onze geweldige Bertha Band. Toes is voor de sleutelpas. Richie Baks. Applaus. Bertha zei het helaas al dat we nog een nummer ten gehoor gaan brengen. Helaas is de zanger zelf op dit moment niet hier. Maar ja, we hebben natuurlijk onze fantastische Bertha Band. We hebben Ben en Anita en die kennen dat fantastisch goed. We gaan kijken naar dan of loesteren. Dat is beter, kijken naar loesteren. Nou, dan gebeurt een wonder. Gezongen, normaal gesproken door Thijs Hart, maar zoals gezegd, dit keer door Ben en Anita Erkens. De tekst en muziek zijn van Thijs en Ben, dus volgens mij Ben. Moet het wel goed komen, toch? Moet het wel goed komen. Dames en heren, dan gebeurt een wonder. Applaus. Oké. Tenminste, Thijs natuurlijk wel. Dus dit applaus van tevoren is speciaal voor Thijsje. Laat het gebeuren. Oké. We gaan ons best doen. Dan gebeurt een wonder. Gezegeld uit van ons. Of is het lekker strak getrokken? Ik moet dat soms op dat misschien. Soms je door hoe het schiet. De hutste doen bezoeken. Is die gezegeld uit van ons. Dan donkelt die gezekker over. Het golven wordt geel en groen. Dan was die met ons groen. Dan gebeurt die een goeie. Terwijl de schrik gevaren, wat jagen viel nu nog. Dat botten en dat maren, wij kunt door het door. Ik heb de gekke slaar, waarom weet je ook niet daar? Die anderen echt wel, doet dat het ganse jaar. Dus trek die masker recht op, voelt chaos niet zo slecht. Is die gezegeld uit van ons. Al is het lekker strak getrokken. Ik voel te voet op dat het schiet. Komt zij door hoe het speelt. Wij wil ze doen bezoeken. Is die gezegeld uit van ons. Dan doet die geslechte oren. En golven wordt geel en groen. Dan bestuur ik als groen. Dan gebeurt hier een wonder. We schavelen en schreeuwen. We lopen ons voorbij. Ik wil het geven hebben, en dat moet nog eens blijven. Vooraan van dit verhaal, kent jullie allemaal. Nu bloost ik niet voor, want gewoon is gek genoeg. Dus trek die masker recht, dat voelt gewoon niet zo slecht. Is die gezegeld recht van mij. Of is het lekker zwak getrokken? Ik hoop dat soms op dat verschil. Tot zij door hoe het begint. Wij willen ze doen bezoeken. Is die gezegeld recht van mij. Dat donkelt tegen schrijven oren. En golven wordt geel en groen. Dan
wirst du mir ganz gewöhnt, dann gebeurt hier in Wohnjahr. Ist in Gesäger weg von dich, of is het lekker strak getrokken? En goed dat zoens of toch niet schoen, komt jij dan hoe het speelt? We wensen in de sokken, is in Gesäger weg van dich. Dat dompelt in gezekke oren, een golden rotje en munt, dan wirst du mir ganz gewöhnt, dan gebeurt hier in Wohnjahr. Een golden rotje en munt, dan wirst du mir ganz gewöhnt, dan gebeurt hier in Wohnjahr. Dankjewel. Dan gebeurt hier in Wonjer. En of het een Wonjer is. Dames en heren, groot applaus voor Ben en Anita. Voor Dan gebeurt een Wonjer. Eigenlijk natuurlijk voor Thijs. Dus groot applaus ook voor Thijs. We gaan alweer naar onze laatste finalist van deze avond. En we hebben een dame, een prachtige dame, wel bekend in Geleen natuurlijk, die staat er klaar. En ja, het nummer zet het al. Ze vlamt, ze straalt, ze is er klaar voor. Toch? Marie-José, zoons, uiteraard. We gaan luisteren naar een nummer. De tekst is van Wilco aan de Kerk en van Bas Kilo. De muziek is van Bas Kilo en Wilco aan de Kerk. Ik weet niet of ze het bewust omgedraaid hebben in het bug, zodat het ene kant de andere kant is. Maar die twee hebben er in ieder geval de tekst en de muziek geschreven. Maar dan ga ik maar einde dit natuurlijk zingen. Marie-José, kom aan, want ons wereldstad vlamt, Marie-José die vlamt. En ik zou zeggen, applaus en veel plezier. Tutu. YouTube. Jongens, laten we vlammen. Het wordt tijd dat de wereldstad vlamt. Vind je niet? Laat maar gaan. Vastelavond, dat rozen brandt en bruist, dat delen veel met anderen, de schritte vond het groot. Nu loopt het vuurklikheid, dat was een grote stad, ja het vond ook in het hartje en een ganse wereldstad. Maak je niet te schrikken, het wordt die dekker
Mag ze gewoon. Ja, wil ze niet nog één keer een applaus? Marie-José, applaus. Ons wereld staat hier vlak.